werd zij super wakker met een rotvinger. Ze wilde het liefst iemand schoppen, gewoon een kleine oplawaai met haar koninklijke voet. Aan het voeteneind stond lakei Rolf die met een grote glimlach naar haar staarde. Goedemorgen prinses! Tijd om de dag te beginnen, heb je weer zin in een heerlijke ochtend? Rolf deed de luiken open, waardoor de kille buitenlucht direct de koninklijke kamer binnenleidde. Nee, zei Super met een zucht, terwijl ze haar voeten in twee filterroze slofjes liet glijden. Nee, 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 het is zo koud nu ik wakker ben. De lakei lachte alsof Super iets heel grappigs had gezegd. Kou is toch fantastisch, prinses? De rillingen die je voelt tot in je botten, daardoor weet je dat je leeft. Hij hield een felgele jurk voor haar gezicht. Ga weg, zei Super en ze dacht weer aan schoppen. Kijk wat een prachtige jurk, zei Rolf alsof ze niks gezegd had. Hij staat zo mooi bij je vlechten. Super had twee lange blonde vlechten. Verder had ze bruine ogen en een kleine neus die opkrulde wanneer ze lachte. Maar dat deed ze 's ochtends nooit. Want 's ochtends was alles stom.